Zelf denk ik van ja, er is zo'n jungle aan behandelingsmethoden en soorten van begeleiding dat je absoluut niet weet hoe je verder moet. De kritiek, juist op de dag dat het autisme-team naar Nederland in Drachten en Ljouwert nieuwe behandelcentra openen had. Eens een grenzere organisatie die zijn werkterrein in Friesland uitbreidt. Ja, ik hier vinden ze dat er nog een soort verbeteren worden kan in de zorg van mensen met autisme. Vooral de versnippering is een groot probleem. Het is zelfs voor een professional soms ingewikkeld om te weten van waar is nou overal hulp. Dus er zijn natuurlijk ook door de marktwerking in de zorg zijn er heel veel particuliere initiatieven. En het is soms heel lastig om door de bomen en het bos nog te zien. Ja, kijk, het gaat altijd om geld en ik zou graag willen dat het om de cliënt gaat. Ik hoop dat er wat meer cliëntgerichtheid komt en dat het wat minder om het geld moet gaan. De marktwerking lijkt dus het grote probleem. Er komt dan bij dat er nog heel net een soort bekend is over autisme. Grote vraag is nou hoe de zorg toch verbeteren worden kan. Je kunt hooguit proberen om met de verschillende instellingen die er zijn, goede samenwerking te zoeken en het voor de cliënt zo duidelijk mogelijk te maken. Maar dat het soms verwarrend is voor ouders en dat kan ik me heel goed voorstellen. Ik denk dat we betere samenwerkingsnetwerken zouden kunnen creëren. Waardoor mensen, zorgbehandelaars, de behandelaars en degene die op de vloer de zorg delen en de ouders en andere naast betrokkenen bij elkaar gaan zitten en goed met elkaar gaan overleggen om af te stemmen wat er nodig is.